Maar wij zouden toch beter met minder zware rugzakken en vaker ons tent opzetten. Nu. Wauw, oefening, hè? Hè? Oefening. Maar je zet moe zo'n tent opzetten? Opzetten, afbreken. Slapen. Oeh, klim ik toch achter u, Steven, met een gele vlak. Joe, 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 jongen. Dus een Joe die is 500 meter afgedaald voor niet achter een gele vlak aan. Die nacht dat ik dat was, terwijl we nog boven stonden en eigenlijk aan de andere kant naar omhoog moest. Joe was heel ongelukkig, kon heel ongelukkig aan de telefoon, kon het eerst niet geloven. Was precies een beetje aan het hallucineren. Maar na een tweede telefoon die iets langer geduurd heeft, kwam hij terug bij zijn positieve en zag hij in dat hij de 500 meter die hem afgedaald had, terug omhoog moest om ons te vervoeren. De hoogte was, maar denk ik, ben beginnen te hallucineren. En de geel-blauwe jas van Steven Schreneels voor mij zag. En hij stoof weg. Die dacht, ik moet er achteraan, want die jongens willen mij kwijt. Hoogtemeters, hè. Heb jij een hoogtemeter op bij? Ja, ja. Is het heel veel dat je ja, maar zeg niet. Steven heeft de wind gesteld op barometer. Ik zat toch redelijk laag. Ja, ik ben schuldig. Ik heb afgezien vandaag, echt wel. Maar dat is eigenlijk ik heb zelden zo afgezien. Meen je het? Ja. Dat is steken. Ja. We zitten op de Col onder de Monte Rosa, 4430 meter. Sneeuwstorm, opgestoken om 2 uur. Ontzettend heftige wind. We hebben ons tentje teruggevonden met de GPS. Het tentje is al bijna helemaal ondergesneeuwd. Afleggen. Het vlees een beetje verzorgen, hè? Dat is waar. Een keer dat je op die leeftijd komt. Hoeveel kilo heb jij? 13. Oh.
Zo, Steven. Alles oké? Okay? Iets kwijt, Steven? Schitterende beelden! Het is gewoon kleurig die tent, hè? Godverdomme! Dat kunnen we eigenlijk met de leven doen, Willem. Ik niet veel. Oeh, dat ziet er heel het hier. Had je echt goed om op te staan, Herman, deze morgen om 6 uur? Ja. Ik wou de temperatuur kon zien. Ja. Nog maar min 6. Ik zei bij min 6, ook vannacht, bij min 14 geslapen met een t-shirtje van. Een fraté. Tof. Verbindingslintjes, zakdoeken en die olie op de binnenkant. Dat is makkelijk, hè? Klopt niet.
van de Eiger. Dan moest man mijn position de sauvetage doen, hè. Dus jij skiet naar beneden en dan kom je met de steven terug. Ja. Zijn er hier nog kloven? Kan ik u even volgen? Mooi! Time moves on. I'm moving with it. Nog een paar bochtjes voor de camera. There's no charm out of my hand. Jo, we zijn tijd is bijna op, hè. This is my way. And I won't quit it. Like a rope of sand. There's a place out on the mountain where I got a family. Set my feet back on the ground. Set my spirits free. I put on my walking shoes. Leaving me high. Lonesome blue. All right. There ain't nothing left to prove. Leaving me high. Lonesome blue. Nothing. Thank you.